Goeie. Goeie. Wat ben je man dan? Wandelen. Even aan het kuieren, ja. Aha. Lekker even ook? Ja. Ja, zeker. En Jo had er een lekkere lolly bij. Ja. Ik stop weer roken, hè. Oké. En dan moet je af en toe lolly. Ja. En helpt dat een beetje? Ja, ik ken er nou haast wel zonder. Ik ben in januari opgehouden, dus ik ben er nou wel 17 weken af. Oh ja. En Jo binnen dan Sietske? Ik ben Sietske. Ja, precies. Ja. Maar Ja. dat zit op zijn. Oh god, ja. Oh. Ja, klap het. Ja. Ja. Want zo daarbij zat het een hele. En toen ben we bij elkaar gekomen. Aha. We zijn nu 24 jaar bij elkaar. Juist hem. 30 april. Maar hij jou dan ook een tatoeage van Harm? Nee, hoeft niet je. Nee? Hè? Nee, hè? Ja, die had ze wel, maar ze doet de broek niet naar beneden. hoor. Ah, ja, nou dat knipt er in een goede giet wel uit. Ja, natuurlijk wel. Oké, nou, Ik beloof niks. Nou, tegen dank. ja. Dat weer een mooie afsluiter. Ja, nou jongens, dat Ja. knip je maar uit, hè? Want we zijn in het dorp, hè? Nou, hoi. Hoi hoi. Hier zit hij.